Ja, hier in het mooie Magaren, terwijl het buiten regent, brengen we voor u een opnametje van een beetje voorbeschouwend op het seizoen 2019-2020. Ik zit hier in heel goed gezelschap. Rechts van mij, voor u links, zit Leon Voskamp. Hij is redacteur van Kliksport in Os en omstreken. Links van mij zit Martijn Swillers en hij is uiteraard redacteur. Hij neemt Udi mee, maar hij is ook redacteur in de afdeling Kuik, Boksmeer. Zeg goed, Martijn, hè? Het land van Kuik en Noord-Limburg. Nou, kijk eens aan, dan kunnen we het helemaal goed doen. We gaan het hebben uiteraard over voetbal en we gaan het hebben over Kliksport. Terwijl het nog steeds blijft regenen, heerlijk is een keer. En we beginnen met mijn rechterbuurman Leon Voskamp. Leon, jij gaat de afdeling Ossen behartigen. Ja, dan beginnen we toch met, moeten we eigenlijk met de club die het hoogste in rang is. En dat is de BVO Top Os. Ja, die gaan dit jaar gewoon weer voor de play-offs, denk ik, Peter. Ja, inderdaad. Nou ja, goed. Gewoon voor de play-offs. Het is niet niks. Maar ja, er is toch nogal wat veranderd daar. Hè? Wat mensen weg en zo. Verwacht je hetzelfde resultaat als afgelopen seizoen? Nou, één ding is zeker. Ze zullen hetzelfde gaan spelen. Ze zullen weer behoudend gaan spelen. Maar ja, dat is het nadeel. Als je succes hebt, dan gaan de beste spelers weg. Ik bedoel, de keeper is weg, de topscorer is weg, de beste middenvelder is weg, de linksback is weg. En ja, het is maar de vraag natuurlijk hoe de vervangers het gaan doen. Maar goed, ik heb er wel vertrouwen in, want de basis staat. Alleen het is voorin nog wel heel erg mager, dus daar moet nog wel het nodige bij. Ja, als we dit uitzenden, dan is er al een wedstrijdje gespeeld. Dus dat kunnen we in dit geval niet meenemen. We kunnen niet in de toekomst kijken. Even het amateurvoetbal. Daarop volgend, dan hebben we uiteraard nog top, de amateurafdeling. En uiteraard OSS20. Ja, die eigenlijk na de BVO de hoogste club ook in deze regio is van jullie, ja? Os is de hoogste spelende club, de derde divisie. En die hebben het heel goed gedaan vorig jaar. Het is heel knap wat ze daar gedaan hebben. Ze hikten natuurlijk al een aantal jaar naar het, terwijl het steeds harder begint te regenen. Ze hikten een beetje tegen het niveau derde divisie aan. Uiteindelijk hebben ze een stap gemaakt. Vorig jaar zelfs na-competitie gehaald. Maar ja, dan kom je tegen een club als Quick Boys te staan. En ja, dat is met alle respect gewoon een maatje te groot geweest. Ja, nou ja, goed. De zaterdagvoetbal hebben we net onder de koffie al gehad. Het is toch wel een enorm sterk blok in het voetbal in Nederland. Ik heb het er zo met de trainer van Os over gehad. En de heer Krekel, zeg ik altijd. Ik vind hem zo'n mooie naam, hè. En, maar overigens een aardige man, altijd vriendelijk voor de pers. Hij was het niet met me eens dat Os altijd beter was in uitwedstrijden. Ik denk ook dat ze thuis een beetje een probleem hebben vanwege het veld. En daar blijf ik bij. Het is zonde dat OSS, een voetballende ploeg, zo'n slecht veld heeft thuis. Ja, en ze hebben toch kunstgras, maar dan willen ze dan per se niet op het hoofdveld, hè? Het hoofdveld is gewoon normaal gras. En ik denk dat als je naar wat kleinere clubs in de buurt, die hebben het gewoon beter voor elkaar. Het is heel hard om te zeggen. Nou ja, oké. Okay. Daar komen we dan zo meteen nog wel even op terug. Mijn linkerbuurman. Martijn, jij bent een hele club kwijtgeraakt met JVC Kuik. Ja, dat heeft natuurlijk nogal wat voeten in de aarde gehad. We hebben er zelf ook op Kliksport en uiteraard ook voor de Maasvloek, voor mijn eigen krant, heel veel over geschreven. Structureel meer uitgeven dan dat er binnenkomt. Ja, dat gaat vroeg of laat een keer fout. En, is de regering goed in hier bij ons? Ja, dat is wat anders. Het ging ook bij JVC om iets andere bedragen dan bij de Rijksoverheid. Maar uiteindelijk is het misgegaan. En ze hadden de keuze of de boel echt laten klappen en failliet. Of een doorstart maken. En die doorstart gaat gemaakt worden in de vierde klasse van het zaterdagvoetbal. Ze hadden 2 jaar geleden al een zaterdagelftal opgestart. Ja, dat is nu indirect een beetje de redding geweest. Want anders heb je een jaar helemaal zonder voetbal. En nu kunnen ze in ieder geval met een zaterdagploeg door. Dat is ook wel een bewuste keuze geweest. Omdat ze toch hopen via die zaterdagtak sneller terug te kunnen keren. In ieder geval in de hogere regionen van het amateurvoetbal. Ja, nadat je met het verhaal van Kuik zit te vertellen, moet ik toch een beetje denken aan het oude monopoliespel. Ga terug naar af, of ga direct naar de gevangenis en je ontvangt geen 200 euro. Ja, nou die 200 euro die hebben ze zeker niet gehad. Maar die 200 euro hadden ze ook niet op het moment dat die wel uitgegeven werd. Dus dat is ook een beetje het probleem geweest. En het zorgt wel voor een hele nieuwe dynamiek in het land van Kuik. Hè? Want JVC is natuurlijk eigenlijk een prachtige club. Een geweldige club in de regio geweest. Nou ja, een club met een hele lange historie natuurlijk. Maar een club die ook altijd het succesvolste is geweest in het amateurvoetbal van alle clubs hier in de afgelopen 10, 15 jaar. Hè? Kijk, Blauw-Geel is opkomend, OSS20 is opkomend. Udi heeft het verleden natuurlijk, maar JVC was gewoon de club in de afgelopen 15 jaar die het hoogste speelde van allemaal.
Ja, vergis je niet in Udi, hè? Want Udi heeft ooit de halve, of ja, geen halve finale, maar toch wel heel erg ver gespeeld in de bekerfinale uit naar Ajax, hè? 50 of meer dan 50 bussen gingen er richting Amsterdam. Kun je dat nog herinneren? Ja, maar dat is ook wat ik aangeef, hè? Kijk, JVC van de afgelopen... Grote club, hoor. Ja, maar dat is van de afgelopen 15 jaar, zeg ik, hè? JVC het hoogste. Udi was daarvoor natuurlijk verreweg het grootste. En je ziet dat dus nu ook die ontwikkeling bij ons in de regio. Want Udi is natuurlijk van oudsher de grootste, historische, misschien ook wel de meest succesvolle in heel Oost-Brabant. Maar ondertussen gewoon een reguliere hoofdklasse geworden die ook niet meer kan wedijveren. Dus met OSS 20 en blauw-geel en zelfs ook voorbij is gesneld door Gemert. En dat zal ze ook wel een beetje pijn doen in Uden. Ja, absoluut. Trouwens een mooi bruggetje naar blauw-geel. En daar willen we het ook wel even over hebben. Ja, heel veel nieuwe mensen. 7. En vind ik vrij veel voor een club. Maar ja, dat kan. Het is, voorlopig is het nog helemaal wat groter. En vooral als je in het hogere segment speelt. Wil nog niet erg lukken. Ze hebben gespeeld tegen... twee wedstrijden gespeeld verloren. En de derde wedstrijd gewonnen. Met 10-0 van Leonidas. We wachten maar af wat het gaat brengen dit jaar in de competitie. Wij hebben andere leuke clubs uiteraard in Veghel. De Meijerijstad heeft 13 kernen. En die hebben allemaal een voetbalclub, dus het kan best heel leuk worden. VOW dit jaar gepromoveerd. Heel mooi. Dus die gaan we volgen, zitten in de vierde klasse. Boskant, Olandia. Ja, Olandia is dan een klasje lager. Maar in ieder geval wel elke club. Net als Boerdonk, hè, Keldonk. Hè, en Erp. Ja, Erp is dat is wel like, op blauw-geel naar het hoogspelende team. Ja, het voetbal floreert in Meijerijstad. Ja, Leon, je hebt uiteraard in Os ook nog de wat lagere clubs. Met alle respect. Deso is er weggevallen naar de vijfde klasse. En ja, dan heb je nog Cito, ook speel ook laag. Had ik ook meer van verwacht? Vertel er eens iets van. Iedereen had denk ik meer van Cito verwacht. Ik zelf ook. Ik heb ze twee keer zien voetballen en voetballend heel erg goed. Alleen ja, ze hebben niemand die de goals maakt. Maar goed, dit seizoen ze hebben zoveel spelers, goede spelers gehad. Die gaan over het kampioenschap. Alles wat minder is dan de eerste plek, dat is gewoon dat valt tegen. Ja, dat was vorig jaar toch ook al? Ja, maar nu heb je jongens als Ali Basic. Achterin hebben ze Baltzi gehaald, basisspeler van top. Ze hebben Ibis teruggehaald voor het middenveld. Ze hebben zoveel kwaliteit. Alleen ja, het is natuurlijk de vraag, gaan die goals er nu wel in? Ja, ze hebben Ali Basic. Nou, die heeft in het verleden bewezen dat hij de goals kan maken. Dus ik heb wel vertrouwen dat Cito dit jaar wel mee gaat doen. Dan wil ik nog iets meer weten van je van Margriet. Ja, ik volg ze dan voor Kliksport. Maar het is toch een plaats of een club uit jouw woonplaats. Nou ja, je woont nou maar gaar, maar waar je werkt in Os. Wat verwacht je ervan met de nieuwe trainer? Want het is toch elke keer de trainer net niet gelukt om dat team terug te brengen naar de tweede klas? Nou ja, het is natuurlijk raar dat zo'n grote club zo laag speelt. Ze spelen derde klasse. Prachtige club. Ze speelden vorig jaar tegen clubs als Ulisses. En als ik het even goed heb, hebben ze volgens mij zelfs verloren van Ulisses. En Ulisses, ja goed, gedegradeerd. Maar goed, die club hoort gewoon minimaal eerste klasse te spelen. Dat durf ik best te zeggen. Ze spelen nu veel en veel te laag. En ze hebben nu wel het beleid, heel veel eigen jeugd. Maar ze hebben ook wel wat jongens van buiten gehaald. Het is de vraag, als het echt versterkingen zijn, dan gaan ze sowieso bovenin meedraaien. Maar goed, of dat genoeg is voor het kampioenschap of voor promotie, dat durf ik nu nog niet te zeggen. Maar daar moeten ze wel naar streven. Ja, Ulisses, zoals je al zei, mooi bruggetje, gedegradeerd. Ja, toch eigenlijk vrij kansloos, want elke week kregen we de prachtigste verhalen. En uiteraard nog bedankt, heren trainers, voor jullie exposure. Want we kregen de volledige medewerkers. Hetzelfde geldt voor Constantia uit Wanrooi. Ook, wat ik zeg, allemaal prachtige clubs, maar toch net iets te licht voor de derde klasse. Terwijl dat ze toch met vrij veel overmacht de na-competitie haalden of kampioen werden. Nou ja, het is met overmacht. Ze zijn ergens in de subtop geëindigd, wat ik nog weet. Ja, maar ze zijn wel gepromoveerd. En ze zijn gepromoveerd, maar goed, het is het eerste keer dat ze op dat niveau spelen. En het is een hele kleine club. Het is een geweldige prestatie. Ik moet echt zeggen, Sander Jans heeft daar vakwerk geleverd. De trainer die nu in de Boskant gaat. Maar ja, als ze heel eerlijk waren, dan weet je natuurlijk, dat zal waarschijnlijk 1 jaar derde klasse gaan worden. Maar ja, goed, wel tegen clubs gespeeld als Magrie, tegen Volkel. Dat zijn veel en veel grotere clubs. Dat is wel een mooie ervaring voor die jongens. Ja, inderdaad. Ja, Martijn, we vergaten uiteraard nog bijna een clubje te noemen. Een clubje, en dan met alle respect. Dat is SSS 18. En die hebben het toch ook weer fantastisch gedaan. Terug in de eerste klasse. Ja, nou dat is zeker geen clubje, want het is echt een enorm grote club. Doe ik het weer verkeerd? Club, zo is het. Sorry Ruud Vermeer, trainer.
Maar het is ook een vereniging die enorm leeft in Overloon. Een terugkeer in de eerste klasse. Derby's tegen Wittehorst en Venray. Dus daar zullen ze erg blij mee zijn. Het enige wat ze dus nu mislopen is een derby met Olympia 18. Hè, want die zijn gepromoveerd naar de tweede klasse. En... Het was de laatste jaren toch iets minder. En niet meer het geweldige publiek wat er altijd kwam, hè? Nee, maar ja, dat was voor Harding en SS. Dat was natuurlijk... De opener was het meestal. Ja, en dat was... Dan de wedstrijd van het jaar. Maar goed, op het moment dat je elk jaar tegen elkaar speelt, dan is het natuurlijk niet meer zo speciaal. Ik kan me herinneren de allereerste keer dat ze weer tegen elkaar mochten, voor het eerst in 25 jaar. Ja, toen was ik erbij. Toen kwam er nog een streaker met alleen een geel-zwarte sjaal het kunstgrasveld op. Ik hebben we gemist. Ik kan me nog herinneren de pingpongballetjes die vanuit een hoogvlieger op het kunstgras werden gegooid. Ja, weet je, dat zijn altijd ludieke acties geweest. En op een gegeven moment degradeerde SSS en promoveerde Volharding, terwijl de bordjes nog verhangen op de snelweg. Het probleem bij SSS is heel veel eigen jongens. Of jongens die ze halen van lage klassen. Dus dan is het altijd maar weer de vraag, red je het dan in de eerste klasse, waar je ook gewoon tegen amateurgrootmachten komt te staan, waar ook het geld gewoon goed is. Ook een hele grote damesafdeling, hè? Dus het is daar ook altijd berengezellig in de kantine. Als die om 2:30 moeten voetballen, dan staan er 400 man langs de kant, dan zitten er nog 400 binnen. Dus het is, de saamhorigheid is dat grote mensen gaan daarvoor er graag naartoe. En het is dus nu knap, want in het land voor Kuik, met alle respect, want JVC is weggevallen, is SSS 18 in een dorpje met 4000 inwoners de hoogspelende club van de hele regio. Leon, zeg er eens wat van. Nou, ik ben sowieso benieuwd naar die eerste klasse. Want wat gaat Erp doen, denk jij? Ja, wat gaat Erp doen? Ze hebben toch wel een beetje hetzelfde team gehouden. Ja, Erp is natuurlijk enorme boost gehad met de komst van Emiel van der Sande, spits. Wordt vaak gezegd van ja, nieuwe trainer, uiteraard. Dat is een prima trainer, Jurgen van Waanrooy. Maar daar zou je eigenlijk André Cornelis tekort mee doen. En dat vind ik dan eigenlijk wel jammer, want die heeft er ook goed werk geleverd in Erp. Alleen moest je met een veel minder team, of in ieder geval een minder team, veel blessures. Mensen die heel lang voor werk weg moesten. Ja, dan kan ik me daar wel iets bij voorstellen. Maar ja, ze hebben op dit moment een team en alles is, ja, alles lukt. De Polonaise is continu aanwezig in de kantine. Maar ja, eerste klasse is weer een stapje hoger. Ja, ik ben benieuwd wat Top gaat doen. Ik denk dat Top gewoon de titelkandidaat is. Misschien wel. Ik bedoel, vorig jaar hebben ze dan de pech gehad dat ze het net niet hebben gered. Maar dit jaar gaan ze onder Bas Gusters gewoon weer een poging doen om kampioen te worden. En dan heb je nog HVC, ja, daar verwacht ik persoonlijk wat minder van. Toch een beetje ervoor gekozen om zich wel weer op de eigen jongens te gaan richten. Vind ik overigens een goede beslissing. Nieuwe trainer, Roy de Haan. Ik denk een jonge trainer, ambitieuze trainer. Is ook wel een pittige trainer, als ik een beetje heb begrepen. Die wel van de aanpak houdt. Ja, een beetje schoffie. Een schoffie, dat bedoel ik met de goede zin van het woord. Hè? En vakwerk geleverd bij Stormvogels 28, hè? Een heel klein clubje. En daarmee toen toch naar de tweede klasse weten te gaan. Wat toch ook een prestatie is die op zich wel genoemd mag worden. Dus het geeft wel aan. Hij heeft natuurlijk ook bij de BVO, hè, bij NEC natuurlijk ook een kijk in de keuken gehad. Waarmee je natuurlijk ook op pad kan in de eerste klasse. Ja, we hebben zo'n beetje alle clubs gehad. Misschien zijn we er eentje vergeten, maar we komen er zeker voor de winterstop nog een keer op terug. En dan zullen we de ploegen nog eens onder de loep nemen. Goed, dit was een filmpje van op Kliksport. We deden het graag voor u. En mocht er aanmerkingen zijn, laat het ons weten. Ja, wat mij betreft, ik kan niet lang genoeg wachten voordat het spul weer gaat beginnen. Het is ook alweer aan de gang. Wij doen het graag voor u. En ik zou zeggen, hou het gewoon in de gaten. En kijk op Kliksport en dan zie je het allemaal. Of lees onze kranten.